Ja, goeie. Welkom weerom bij de podcast Wrâldske met het wit en met de wraad. Dit is nou de vierde serie en deze serie gaat over de listen van de Slange, Bedroch en Dekonstruksje. Dit is de introductie tot de serie. Als titel van de introductie heb ik gekozen: Wees op die hoede. Als let op en hou die eigen open. En in deze introductie willen we zien naar zo'n aspecten. Het eerste aspect is dan de vijandskip, de antithese. Daar hebben we het over gehad in de eerste serie van deze podcast. En daar zeggen we van Psalm 1 dat eens troch de hele Bibel hinne daar een antithese is. En dit is wichtig in het oog van God, om scheiding te houden tussen goed en kwaad. En dat wil en zal er echt doen, zal er tas zijn hier. Het tweede aspect is over het koninkrijk van God. Wat is dit koninkrijk? Dat wil zeggen dat er een koning is, en als God de koning is en hij had de mensen maken, dan moeten alle mensen en beesten echt voor hem oor op een knibbels vallen en hem tjenen en alles goeds bij hem zieken. Want daar zullen we het koninkrijk van God als mensen en beesten hadden oorgaan aan het goede gezag en regeer van de God die ons maken had. En voor de mensen is dat dan ons maken had neffens zijn beeld. In de tweede plek dan is er een fijân. En deze fijân wordt in de Bibel wel genoemd de draak. Als de oude slang, de duivel, de Satan. En daar kennen we wel grapjes over, meidje, maar de Bibel en uw Heer Jezus nemen dit tieren zwaar en serieus. En daarom moesten we dat echt doen. In het vierde plek zullen we dan dat we aanwezig binnen als bewekkers, als bewijzers van het koninkrijk van God. En dat zullen we al aan het begin van de geschiedenis dat de Bibel het beschreven had. Want als Adam in het paradijs zet wordt, dan zei de Heertje hem dat er het land bewerken moet, maar ook dat er de tuin, het paradijs, bewekken moet. Want in het Hebreeuws stiert er het woord shamar. En shamar in het Hebreeuws, dat betekent bewekken, bewijzen. Daarin zeggen we dat er al een vijand weer, dat er al kwaad weer, buiten de tuin. En het is de taak van Adam en later ook van Eva om die buiten de deur te houden en net te luisteren als in gesprek te gaan met het kwade. Want die zal bezieken om haar op het doel te brengen en op te zetten tegen de Heere God, die haar een zoveel zegeningen doen had. In vijfde plek dan wijst de Bibel en Jezus en de apostels op het gevaar van de laatste tijden. Want het is in de laatste dat de draak voor een kwarte tijd loslaten wordt om te bezieken, om alle stikken te maken van het koninkrijk van God. En mij denkt dat juist echt bart, vooral echt in de westerse landen, waar de mensen beter weten wassen om ze in het verleden welwonend zien en jaren naar het woord van God en haar een deelgaan onder de apostolische lear. In zesde plek wil dat net zeggen dat we nou in paniek wezen moeten of twijfel je moeten over de uitkomst van de zaken. Want God is soeverein, hij is almachtig en daarom leidt de toekomst vast. Want Gods koninkrijk zal altijd bestaan en alles wat daarin ingaat zal aan het eind vernietigd worden onder de griemen van God, de schepper en onderhouder van de wraak en alle mensen. En dan aan het eind, dan moeten we zien van wat moeten we dan doen?
hoe zullen we dan leven? En hoe zullen we leven in een wereld dat meer en meer tjuster wordt en in een gemeenschap van mensen en zelfs in de kerken waar zoveel goede dingen van God afbrutsen wordt en wat luisteren wordt naar de duivel en tocht wordt en zijn wordt dat eens wat de godlezer raad zegt dat dat beter is. Een beter boodschap en een beter nice dan wat Jezus en zijn apostels ons voorlezen in de Bibel. Daar gaat het over in deze introductie en ook in deze serie. In het eerste plek dan vijandschap, de antithese. Zoals ik al zei, de eerste serie ging erover dat God thuis zijn had dat er altijd een scheiding maken zal tussen goed en kwaad en dat er altijd het goede in stand zal houden om zes in koninkrijk te bewaren en te bewekken. We zeggen ook eerder al dat het boek van Genesis beschreven worden kan als het verhaal van nieuwe beginnings. Dat wil zeggen, ja, er is een begin in de schepping, maar er zijn ook verscheppingen. Want God maakt het elke keer wat moois en wat nice. Maar dan zullen de mensen die het schepen binnen neffen zijn beeld de dingen proberen stuk te maken. En God liet het dan toe voor een bepaalde tijd, maar dan begint er met wat nice. En ja, er zal een straf wezen en consequenties wezen voor wat de mensen verkeerd doen, maar dochs blijft God trouw aan zijn belofte om zijn koninkrijk in stand te houden. En ervoor te zorgen dat er altijd een mensen blijven zal die de Heer lief hebben en würdig vinden om alles voor hem te doen en neffen zijn woord te leven. Maar dan zullen we hier today in de westerse wereld ook dat we nu leven in de tijd van het postmodernisme. In het modernisme wie het zo dat de mensen die hier een hele hoop betrouwen in de wetenschap en de natuurwetenschap en de mensen dachten dat we naar voorin van tijd alles precies weten kunnen en weten zonen. Maar zo is het niet. Want toen kregen sommige mensen het in een rekken dat zelfs in de wetenschap de zaak afhangt van de mensen haar eigen ideeën, haar eigen vooroordelen en haar eigen prioriteiten. En zodoende zeggen de mensen meer en meer dat we net de echte waarheid vinden kunnen, door gewoon te gaan en over dingen na te denken. Een vriend van ons, Vishal Mangalwadi, die had verschillende boeken geschreven en in een van de boeken leidt eruit dat in de tijd dat hij een universiteitsstudent was, dat de professors in India en de studenten zeiden dat we kunnen net de waarheid leren zonder te luisteren naar evenbiering. In onszelf weten we net wat waar is en wat waarheid is. En dan is het dus de vraag van welke evenbiering zullen we naar luisteren? Zullen we luisteren naar de duivel en naar zijn influisterings, waar we beginnen te twijfelen aan de God die ze maken had en u zijn rijk zegen had, of zullen we luisteren naar het woord van God en de leer van zijn apostels? Want hier today is het zo dat zelfs in de kerken de mensen zoeken naar de apostels en wat die schreeuwen had. Net als het woord van God dat haar inspireerd is door Heilige Geest, maar dat ze de apostels bezoeken als mensen krêft als us, die in het eerste plek beïnvloed waren door de godleze cultuur om haar heen. En als we daar verkeerde dingen zoeken, dan zeggen we, zoek, Paulus en Petrus die kunnen het echt niet goed zijn als begrippen, want die leven doen in die tijd. Maar dat deugt niet, want de kerk troch alle tijden heen had vasthouden aan het feit dat de schriften inspireerd binnen door Heilige Geest. En het is God
Zelfs die er verzorgen had dat de Bibel het betrouwbare woord van God is voor de kerken van alle tijden en alle plakken. Het tweede aspect is dan het koninkrijk van de hemel als het koninkrijk van God. En daar hebben we het eerder echt wel over gehad. Wat is nou het koninkrijk van God? Nou, dat betekent dat wij erkennen dat God de koning is. En Jezus de Christus is echt neemt de koning van alle koningen. En dat wil zeggen dat alle mensen haar een oor gaan moeten aan deze God. Want deze God is de auteur van de hele schepping, van de hemels en van de aarde. En als hij de auteur is, dan wil dat zeggen dat hij de autoriteit had. Hij had het voor het zeggen, omdat hij het maken had. Maar tegenwoordig willen de mensen net luisteren naar autoriteit. En de mensen hebben maar een beetje geduld met gezag en mensen die het oor us te zeggen hebben. En zodoende wordt echt daar troch de kerken stikken maken. In de serie over het verbond hebben we al gezien dat God alle mensen rijkelijk zegenen had. Hij had ons zegenen troch ons het leven te aan, troch ons in het ziekheljen en in het zonens van de leer, ons te onderhouden en ons te beschermen. En alle goede dingen in het leven komen van de heid aan van ons hemelse God. En dat is zo voor alle mensen. En daarom is het exact dat alle mensen deze heid, deze hemelse heid, die de koning is van de hele schepping, om die op te zoeken en uw leven dankbaar is, mij en voor hem te willen leven. Maar het is zo, today, dat zelfs in uw herten net altijd in alles joen wordt onheid. En dat we net in alles ons deelgaan willen onder de leer van de apostels. En daarin zorgen we dat het koninkrijk van God nog net compleet is. En vanzelfs we zorgen dat om ons heen in de wraad. En benamen today ook in de westerse landen dat we zorgen dat de meeste mensen net God zieken willen. Je wil geen God boven haren hebben en je wil net naar hem luisteren. Maar zoals Bob Dylan al zijn had, we moeten dochs één changen. En als het net de Heer is, dan zal het de duivel wezen. Het koninkrijk van God is hier, maar het is nog net compleet en perfect. Maar zo zal het wel worden. En de Heer zelfs zal daarvoor zorgen. En als we zeggen dat we volgelingen binnen van Jezus Christus en dat we christen binnen en dat we bij de kerken jaren, dan zullen we ook in alles de Heer het schijnen willen. En net in het eerste plak ons lieden letten troch de God lezen manigte om ons heen. En ons net lieden letten troch ons eigen denken en gevoelens. Maar dat we in het eerste plak willen uitzoeken wat de wil van de Heer is en wat de apostels daarover zijn en dat we daar naar leven willen. Zelfs als het net makkelijk is en zelfs als we geen oren mensen opspreken moeten. Dat is net altijd makkelijk. Maar dan bedenken we wat de Heer voor ons dienen had en dat Jezus de Christus voor u staan is. Neken en bleed aan het kruis, maar het bloed rennen van zijn lichaam. En dan moeten we bedenken dat hij het waardig is. Als we bij hem jaren willen, dan moeten we hem echt kennen en dan moeten we echt rijwijzen om voor hem echt de zware en de moeilijke dingen aan te nemen, omdat hij het waardig is. In tweede plak. Er is een vijand, er is een duivel en daar moeten we altijd een rekening mee houden. In deze tijd vinden mensen maar gek als we het serieus nemen dat er een Satan is en dat er een duivel is. En dochs blijkt het zo te wezen dat krijgt in deze tijd de jonger een het wit
en het ervaart dat er duivelse krêften en machten binnen die us op het doel brengen willen. En daarom moeten wij als kerk van Jezus Christus daar in deze tijd serieus over nadenken en leven. Keith Green had hierover zongen en in dit lied spreekt er als de duivel en zei er: het is zo makkelijk worden voor mij, jou today, want er is geen een die meer in mij leeft. En daarom kan ik alle mensen zo makkelijk op het doel brengen. Openbaring 12, in het begin, dan krijgt Johannes daar een teken in de hemel en daar staat er een vrouw die versierd is en bekleed is met hemelse glorie, met de zinnen, de mannen en de sterren. En deze hemelse vrouw die blijkt zwaar te wezen en in korte tijd een popje in een vrouw te brengen. Maar er is nog een oording te zien in de hemel en dat is een grote rode draak, een fijân. En deze grote rode draak die had echt grote macht. En we zorgen dat in wat er docht en wat er doen kan. En deze grote rode draak die wacht op het moment dat de vrouw bevallen zal. Want hij weet dat de Zoon van God daar binnen wordt en die wil er dan opfretten. Want de Satan, de duivel, de draak, die weet dat deze poppen de koning van alle koningen wezen zal, die alle volken leiden zal met een ijzeren staf. En daarna lezen we in vers 10, toen kwam de oorlog in de hemel, met dat Michael en zijn engels met de draak vochten. De draak en zijn engels vochten ook, maar die konden het net houden. En er weer tenij voor haar geen plek meer in de hemel. Delsmieten werd de grote draak, de oude slange, die de duivel en Satan neemt wordt en die de hele wereld op het doel brengt. Ja, delsmieten werd er op de Fjirde en zijn engels waren tegelijk met hem delsmieten. En dan zeggen we dat het goed is voor in de hemel, dat de hemelse heiligheid bewaren blijft, waar God is en waar God heerst. Maar we zeggen ook dat de Satan, de duivel, de draak, op de Fjirde komen is. En dat die daar net stil zit. En daarom willen we ook warskôget om op ons hoede te wezen, om de eigen open te houden en sterk te staan tegen alle aanvallen van deze draak. Wees daarom blijd, jimme hemelen, en dit daarin wenje, maar wij, jimme, land en zee, want de duivel is daar jimme del komen. Brein roer, omdat er weet dat zijn tijd haast om is. En in Openbaring 20 lezen we ook weer dat de Satan daar ook weer de draak neemt wordt. Toen zag ik een engel uit de hemel del komen, hij hier de kaai van de aargroen en een groot ketting in de hand. Hij greep de draak, de oude slange, dat is de duivel, de Satan, en sloeg hem in de boeiens voor 1000 jaar. Hij keilde hem in de aargroen en squattelde die aan en verzegelde die boppen hem, dat er de volken net meer op het doel brengen zouden. Eer de 1000 jaar omwienen. Daarna moet er nog voor een kwartskoft loslitten worden. Vaak is het zo dat deze tijd komen is, dat de grote draak voor een kwarte tijd loslitten wordt. En dat we nou ook in deze tijd wekker wezen moeten en de eigen open houden om te zien wat er bad. In de wereld om ons heen, in ons eigen land, in ons eigen kerken, in ons eigen familie en in ons eigen hart. Paulus schreeuwt daarover in zijn brief aan de Efeziërs, werd er aan het eind van de brief schreeuwt dat de mensen de wapenrusting van God oannimme moeten en oandwaan moeten. Hartstikke 6, het 10e vers.
Bij einsluiten ziet je jimme sterkte in de Heer en zijn grote macht. Rest jimme uit met alle wapens die God jouwt, om de gloedske streken van de duivel steen te kennen. Want uw strijd gaat net geen mensen van vlees en bloed, maar geen machthebbers, de oerheden, geen wraakbeheerskers van deze tjustere tijd, dat is de boppe-ierdske kweegeesten. Griep daarom naar alle wapens die God jouwt, om als de kwade dag komt, hem verwarren te kennen. En, nadat je hem de hele opdracht uitvierd hebben, hoek te houden. In vierde plek, uw opdracht is om Gods schepping en Gods koninkrijk te bewekken en te bewijzen. We hebben al gezien dat Adam, de eerste man, de eerste mensje, Gods woord jaren die zei dat er het paradijs bewekken en bewijzen moest. Dat er al kweer weer en dat hij dat boeten de door moest houden. En zo is het troch de tijden hinne dat God zijn volk warskôget om de eigen iepen te houden tegen fijân en net te luisteren naar zijn legens, maar vast te houden aan het woord van God en hem te leeuwen en voor hem te blijven leven. Uw Heer Jezus hemzelf had zijn in Matthäus 24, het 24ste vers. Er zullen sabere Christussen en sabere profeten komen en die zullen zulke grote wondertekens doen dat ze echt de uitkaarten van het stuk brengen zullen als dat mogelijk weer. En hier is een waarschuwing voor de laatste tijd dat er mensen en kringen wezen zullen die us onder druk zetten willen om net naar Gods woord te luisteren, maar om beter te weten. En dat is dan benamelijk zo, als we net in de eerste plek leven onder het woord van de Heer en de brieven van zijn apostels, maar dat we in de eerste plek luisteren willen naar wat de radio en de televisie en wat de mensen om ons heen te zeggen hebben, wat de kranten nu aanbieden en zelfs wat er vaak in kerken zijn wordt, waar er geen echte liefde en respect meer is voor de apostolische leer, dat is het woord van uw Heere God. Als we elke dag beïnvloed worden door deze dingen en deze zaken, dan moeten we net vreemd opstaan dat we daar naar luisteren gaan en uw denken daardoor beïnvloed is, zodat we het woord van de apostels verdraaien willen en moeten om dochs te zeggen dat we christenen zijn en doch te zeggen dat we het woord van God respecteren, wylst we eens denken beter te weten, terug te luisteren wat de God lezen vraagt ons te zeggen had. En daarom zei Paulus echt in een brief aan de Efeziërs dat we hoek houden moesten, dat we bidden moesten voor de krêft van God en voor zijn werk en dat we echt leven willen naar het woord van God en mijn Heilige Geest. Want het is zo, als mensen zeggen dat je geleerd wordt door de Heilige Geest, dat de Heilige Geest de geest is van het woord van God. En als we scheiding maken tussen het woord van God en het werk en het inspreken van de Heilige Geest, dan zetten we de zaak op een kop. Want zo is het net. Als we geen respect meer hebben voor hoe God hemzelf even bieren hebben in zijn woord, dan gaat het mis. En dan komen we op het doel. En aan als de kerkenleiders en de dominees daarin meegaan, dan zullen je daarin echt de kerken afbreken. Dit is bedroch. En dit is dekonstruksje. Want in vijfde plek, er is een groot gevaar in deze laatste tijd. En ik heb er al op doeld. Wat er nou baart in de westerse landen, die wel wisten van God en van zijn woord, maar die nou niet meer van God weten willen, want je willen haar eigen vrijheid. Je willen haar zelf stikken meidje en haar cultuur stikken meidje en alle zijningen
die God joen had aan de westerse landen, dat is nou zien als onderdrukking. En dingen die we net meer respecteren moeten, maar zien moeten als onderdrukking. En daarmee hel je wie de duivel in huis. En daarmee tolereren we het kwaad. En daarmee breken we uw eigen cultuur, uw eigen land. En al wat goed en zegenen we, meisje we stikken en smieten we voort. En dat is de straf die God u jouwt. Als wie us aankeren van zijn woord, dan jouwt us oor aan de dwaasheden, zodat wie de lage leeuwen willen en zodat wie achter Satan aankeren tot us eigen bedjer en us eigen vernietiging. En dan willen de mensen luisteren naar oren geesten en naar valske geesten. En de Satan weet wat uw zwakke plakken binnen en daar zal erop inspelen. Willen we hoge status hebben? Willen we eer hebben? Willen we rijkdommen hebben? Dan zal er daarop inspelen. Hebben we grote begeerten naar drugs of naar het soepen of naar seks, dan zal er daarop inspelen. En is daarin stikken meidje. Want dan denken we dat dat soort zaken uw echte vrede en goede gevoelens jouwt. Maar ohne een meidje we u zelf stikken en jouwen uw oor aan de duivel. En dochs, nummer 6. God is in controle en alles is in zijn hand. Want God is op zijn troon in de hemel en hij bestuurt alles. En de Satan lijkt aan een ketting, want God had hem echt in de macht en hij houdt hem nog een kwarte tijd. We moeten dus echt als kerke en als christenen goede moed houden en net bang worden voor alles wat verkeerd gaat en wat alles wat stukken gaat. Want God had de macht in de hand en hij zal ervoor zorgen dat ohne een alles goed komt en zijn koninkrijk in stand houden wordt. Maar de vraag is vanzelfs al, zullen we daarbij jaren? Willen we echt alles oorjaan van de Heer, die alles oorjaan had, aan ons in zijn zoon? Of denken we dat we beter weten en daarmee op het doel komen en daarmee voortrijden van de Heer, van zijn woord en van zijn zegeningen? Daarom had altijd een Christus en zijn koninkrijk verregen, zodat we naar hem jaren willen en bij hem leven willen. Net uit angst voor het kwaad en de dreiging en de straf, net omdat het moet, zelfs als we dat net willen, maar uit liefde en grote dankbaarheid voor alle dingen die er u joen had en die er u te zijn had, zodat we in liefde en dankbaarheid, in blijdens, met hem en voor hem leven willen. Maar zo komen we op het laatste punt. Wat zullen we dan doen? We moeten bidden dat Jezus weerom komt. En we moeten bidden dat God nog geduld had met de mensen die bij hem voortrijden. En dat God echt weer vernijing en reformatie jou in zijn kerken. We moeten bidden voor de kerken die het eer net meer hebben op de apostolische leer, maar die beter weten en andere dingen willen, dat die in haar leiders en in haar leden echt weer waarom komen willen tot God en tot zijn woord. Maar dat betekent echt dat het net altijd makkelijk wordt, want dat betekent dat we net alleen nog dicht bij God leven willen, maar dat we echt opspreken willen tegen de kerken die daar zijn ingaan. En zelfs van uw eigen vrienden en collega's en familie, dat we opspreken willen voor de waarheid en voor het leven. En dat we net meegaan met de kerken die de zaak aanbreken en die beter weten willen. En met de wraad meegaan willen en net de wraad confronteren willen met de waarheid en de echte wijsheid van uw Heer en uw koning. En aan eind wil ik nog lezen wat Paulus schreef aan Gods gemeente in Thessalonica.
En we zullen in zijn tweede brief, daar in het tweede hoofdstuk. Laat geen een jemmer wat wies meidje, hoe dan ook. Eerst moet de grote afval komen en de mensen die de wette lezen zelfs is, hem iepen bierje. Die voor het verkeer opschreven is. De grote tjenstander. Die hem zet boven alles dat God jeet of vereren wordt. Dat er zelfs zit neemt in Gods tempel en hem zelfs voor God uitjouwt. En dan tredje, maar wie mij God wil al aan voor jemme tankje broeden die de Heer leef had. Hij had jemme om eens als eersten uitkiezen om behouden te worden. Troch heiliging die van de geest komt. En troch jemme leeuwen in de weerheid. Daar had er jemme echt te roepen. Troch uws evangelieverkondiging. Dat jemme de heerlijkheid van uws Heer Jezus Christus winnen zonen. Daarom dan, broederen, steen vast en houd je aan de leren die jemme troch uws mondeling of schriftelijk oorleveren is. Uws Heer Jezus Christus zelfs en God uws heid, die in zijn genede uws leefde beweest had, en uws eeuwige troost en goede hopen joen had, maar je jemme het harte vertreeste en sterk meidje om oors net te doen en te sizzen als wat goed is, neffen zien wordt. En zo bid ik ook voor jemme dat zo schen maaien, dat jemme schen maaien waar de verleidingen binnen en waar de duivel dwaande is en wat de listen van de Satan binnen, dat je hem sterk stenen willen en dat je hem als je hem bedenken wat de Heer Jezus voor hem dien had, dat je hem ook in leefde en dankbaarens opstaan willen, tjen al het kweer en hoek houden in het leeuwen en hem in alles de eer aan. Amen.